zijn er weer. Even heel wat anders. Ja. Even over Mart. Even over Mart. Je moet niet gelijk naar links kijken. Maar hij kan zijn ogen niet van me afhouden. Stonden er net te praten. Nou, ze heeft wel vaker last van absence. Constant stond hij te lonken naar. Maar je hebt nou wel een heel groot probleem. Mart kijkt niet naar jou, Mart kijkt naar mij. En hoe weet je nou zo zeker dat hij naar jou kijkt en niet naar mij? Nou, als hij naar jou kijkt, dan mot ik hem niet. Dan kijkt hij schreeuw. Hé, maar Bart, je moet even naar zijn schoenen kijken. Ik heb een paar prachtige, ja, niet opvallend voor mij, prachtige schoenen aan. Ik bedoel, Pieter had mooie schoenen aan, maar dit is pantenkrum. Mart, sla je slag en kom naar voren. Oh, hij is er al. Dat moet je opbouwen, schat. Maar dat geeft niet. Ah, Mart, Mart. Mart wordt hier op zijn pot gezet. Hij ziet er fantastisch uit. Ik heb altijd al zo verlangd naar zo'n type. Die hoeft geen cursus te volgen. Mag ik even vragen, een auto? Heb je een auto? Heb ik best wel. Nee, maar heb een auto? Ja, je hebt een auto. Ja, je hebt wel een auto. Heb je ook een tweede huis, Mart? Nee, dat nog niet. Want daar ben ik inmiddels wel aan toe, aan een tweede huis. Heb je een tweede huis? Ken je ook koken, Mart? Oh, zeker een vogelhuis, of niet? Ja, dat dacht ik al. Hey, meid, heb een paar prachtige ogen. Oh, maat, kijk die ogen van. Het is een klein intermezzo, dames en heren. We kennen er niks aan doen, het heeft met politiek niks te maken. Wat vind jij van die vent? Stoer en krachtig, het is een man met diepgang en met wind. Ja. En dan dat mooie hemd. Ja, het is prachtig, die stof is zelfs nog deftiger dan dit. Zijn broek zit als de grote, die kleur is magnifiek. Je bent voor ons de ware, oh Mart, je bent uniek. Ik wil alles voor je doen, je hoeft me maar te wenken. Een leven lang met jou, ik kan aan niks anders denken. Ik heb zo'n zin, ik heb zo'n zin. Ik heb ook zo'n zin, om je eindeloos te verwennen. Ik wil je zo graag leren kennen. Ik heb zo'n zin, ik heb ook zo'n zin. Om je schouders te masseren, heel je lichaam in te smeren. Met een dampend hete olie, al je leden wrijf ik in. Daar de letter in de folie, van je tenen tot je kin. Ik heb zo'n zin. Mart heeft zo'n zin om je wenkbrauwen te scheren en je sporen epileren. Ik heb zo'n zin, ik heb ook zo'n zin om je voeten te ontsmetten en ze daarna in te vetten op je kaarten en je schenen. Zo omhoog tot aan je tijn leg ik van die warme stenen. Ik heb ook zo'n zin om je auto uit te breken en je banden leg te steken. Ik heb zo'n zin, ik heb ook zo'n zin. Ik duw ze hartjes in een rechter en ik sleep hem voor de rechter. Hoe die net nog stond te lonken met die sensuele blik. Het was er bijna ingeschonken, bij die vent is hij goed snik. Dit is een type man die mij totaal niet interesseert.
die kleur is ook verkeerd. Kantje, maar goed, dat is later.